Het terras wordt al afgebroken. Elk tafeltje binnengezet. Een woord hangt, bedachtzaam gesproken, in de rook van een sigaret. We heffen het glas en wij klinken, 37ers weer te gaar. Wel het laatste glas dat wij drinken aan een open terras dit jaar. En wij heffen het glas en de romer met de geuze en de portowijn. Vrienden, op het einde van de zomer, want morgen zal het winter zijn. 13 losbandige gezellen zaten hier brallend voor 6 jaar te drinken en gekheid te vertellen. Nu zijn ze nog met 7 maar. Die 7 vertellen geen grappen, maar kijken star in hun glas. Zij luisteren, of zij geen stappen horen schuiven over het gras. Het gras vergeelt, het kruid wordt doffer, de zon blinkt met een dunne schijn. Kastanjes ritselen en ploffen. Morgen zal het weer winter zijn. Maar het is nutteloos te hopen dat 1 afwezige nog keert. Want de eerste zat ineengestopen achter zijn machinegeweer op 10 mei 40 in de morgen. Onnozel lam voor het bars geweld, eeuwig bevrijd van alle zorgen en voor het vaderland een held. Hij heeft geen kogels horen fluiten, want de eerste dolen zonder pijn. Hij slaapt nu al 5 winters buiten. En morgen zal het weer winter zijn. De tweede was een boerenjongen, reusachtig als een bruine beer, machtig geleed en ruig gewrongen, maar binnen als een kindje teer. Ik was met hem saam krijgsgevangen in hetzelfde kamp, zelfde barak. Hij rukte als een wild dier aan stangen, tot honger en heimwee hem brak. Denk ik aan hem, dan zwelt mijn kelen en is het best dat ik verdwijn. Het was deze tijd, het gras vergeelde. Sanderendaags zou het winter zijn. Lieven, de derde, kwam de winter van 41 niet meer door. Hij ligt ook aan de kade ginder en is ons daar een tijdje voor. Wanhopig voor een vrouw, 2 kinderen, tegen de honger, als een wrak vocht hij. Maar het kon bij lang niet minderen, hij viel op straat gelijk een zak. 2 kinderen zijn hem nagekomen en liggen naast hem aan weerszij onder welkende najaarsbomen. En morgen zal het weer winter zijn. De burgemeester van Sint Maarten, vrolijk en iedereen te vriend, een gul gezel die zat te kaarten in de oude kroon en welgezind zijn 6e pint had leeggegoten, miserie bloot op tafelij, werd door een late klant beschoten, doorzeefd met lood van hoofd tot dij. De moordenaar werd nooit gevonden, het heeft geen belang in de oorlogstijd. Moorden was jarenlang geen zonde, maar morgen zal het weer zonde zijn. De jongste der 13 gezellen beluisterde een onzalig woord. Van hem weet niemand te vertellen, want hij trok met de vijand voort. Door de bloedraad werd hij verwezen tot de kogel, de simpelste straf, maar waarvan men nooit kan genezen. Dan misschien in het graf. Het vaderland maakt de verraders en het vaderland schiet ze neer. De schimmen van de grote vaders krijgen hun mensenoffers weer. En de lange, blonde, zwijgzame, met de blauwe ogen als een zee,
Na wilde jacht door bossen namen 10 grauwe bandieten hem mee. Veel later werd zijn naam gevonden op dodenlijsten, de Dachau. Overal vertroetelt men honden en zorgt men dat geen doodgaan zou, maar mensen... Laat ons de ogen sluiten. O beulsgebroed, o duivelsbrein. Stilte. Stilte. Het wordt koud buiten, want morgen zal het winter zijn. Geen van allen zal wederkeren van waar ze liggen, oost of west, hoe lang wij wachten hun ter ere. Wij zwijgen, maar wij weten best. Van 13 blijven er nog 7, geschonden en gemerkt geslacht, voorlopig enige tijd in leven. Met welk tuig worden zij geslacht? Het is eender waar de mens creperen, maar liever korte als lange pijn. Dat is de dood die wij begeren, want morgen zal het weer oorlog zijn.